Op deze zonnige middag zijn we in Maastricht AG Airport voor de Limburg Innovation Challenge en de Maastricht University Challenge bij Antoine Op den Drink en Bas Rit. Nou, we zijn Fagro Consultancy, gevestigd in Maastricht, Arnhem en Eindhoven. We zijn met ongeveer 200 professionals zijn we aan de slag voor diverse opdrachtgevers, zowel in de internationale setting als de lokale setting, in de profit en non-profit. Wat is jullie band, jullie connectie met de Universiteit Maastricht? Die is denk ik al heel lang, die band. Mensen van ons die hebben daar hun opleiding gehad. Mensen van ons die volgen daar nu hun opleiding. Wij doen daar ook zelf interimers leveren. Wij verzorgen zelf ook trainingen en workshops. Dus ja, die band is heel groot. Waarom doen jullie mee aan deze Innovatie Challenge? Nou, we zijn sowieso partner van de universiteit, maar ook van de hogeschool. Dus wel voor deze regio, maar ook andere regio's. En innovatie is voor ons wel belangrijk. Enerzijds de ontwikkeling in ons vakgebied, finance. Daar doen we zeg maar, behoorlijk wat innovatie met een Center of Expertise. We moeten dan denken aan de robotisering, RPA-projecten, BI-projecten en process mining bijvoorbeeld. En dat willen we ook graag delen met onze studenten, starters, maar ook onze relaties en klanten. Tot slot zou je de studenten ook een tip willen meegeven vanuit je persoonlijke ervaring of kennis vanuit het heden en verleden, hoe ze deze challenge moeten aanvliegen? Ik denk dat je altijd deels je hart moet volgen, je gevoel moet volgen en daarnaast ja, ook moet kijken naar wat is er mogelijk, wat is er niet mogelijk. Maar dat ze natuurlijk daardoor ook vele adviezen kunnen krijgen en die ook ter harte moeten nemen van al die participerende bedrijven die hier aan meedoen. En wellicht samen met hun gevoel, hun eigen kennis en kunde en de kennis en kunde van al die andere organisaties juiste keuzes moeten maken.